Haha, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Ik heb nog niet echt heel veel inspiratie voor nieuwe video's. Dus ik heb weer, again, een shoplog voor jullie. En deze keer van de Action en de Kruidvat. Ik heb wat dingetjes gekocht en deze keer eigenlijk heel weinig voor mezelf. Want het zit namelijk zo. Alvast even als mensen van de opvang dit kijken. Alsjeblieft, kijk dit filmpje nog even niet totdat wij bij jullie langs zijn geweest. Heel erg bedankt. De reden waarom dit filmpje gemaakt is met shopdingetjes voor andere mensen, omdat mijn zoontje vanaf eind deze maand niet meer naar de opvang gaat. En dat is omdat ik daar geen recht meer op heb, aangezien ik nog geen werk heb. Ik ben wel heel druk bezig en er ligt iets heel fijns voor mij, maar daar ga ik nog even verder niet op in. Dus we gaan een bedankmandje maken hier en daar heb ik een paar dingen voor gekocht, dus we gaan gewoon beginnen. Ik ga beginnen met deze koekjes. En dit zijn gewoon chocolate cookies van de Kruidvat. En dan heb ik een pure en een melk. Tenminste, dat denk ik, heb ik gekocht. En die gaat in het bedankmandje. En die heb ik ook nog gewoon voor thuis gekocht. Want als je soms koffie drinkt, dan koekje erbij. Dat mag gewoon. Dus we hebben even de opvang. Twee koekjes, dingetjes. En dat. En wat ik verder heb gekocht is nog iets voor mijn vriend, maar dat kan ik dus niet laten zien. En nog twee dingetjes voor mezelf. Toch nog iets voor mezelf. Bij de Kruidvat. Want dat is namelijk bij mij bijna op. En dat zijn deze, ja, Essence Daily Drop of Energy. Deze. En de Daily Drop of Beauty Sleep. Dus twee serumpjes. Gaan we gewoon een keer proberen. Ik weet niet wat ik ervan moet vinden, maar die heb ik in elk geval gehaald. Ik kan nu niet bij de vloerbak. En de rest heb ik allemaal bij de Action gehaald. Let alsjeblieft niet op de was die je hierachter ziet. Ik heb allereerst het mandje gehaald voor de opvang. Dat is dit zwarte mandje. Een laag mandje. En deze was geen idee hoe duur. Dat zal ik straks allemaal wel opnoemen. Maar die heb ik dus gehaald. Daar gaan de koekjes en alles in. Dan heb ik gehaald voor in het mandje snoepjes die ze gezellig zelf kunnen eten en de kindjes uit kunnen delen. Noem het maar op. Als bedankje. Dan heb ik van Clipper de Love Me Truly thee gehaald. Ik heb geen idee wat voor smaak dit allemaal is en zo. Maar ja. Er zitten 20 zakjes thee in. Geen idee welke smaak. Organic Cinnamon Chai Infusion. Geen idee of mensen daarvan houden, maar voor een lekker kopje thee. Ik dacht, je gaat richting de herfst, dus waarom niet? Dan heb ik voor Jason wat handschoentjes gekocht, want het wordt weer wat kouder. En mijn baby heeft geen handschoentjes meer voor de winter en zo. Dus ik heb een paar nieuwe handschoentjes gekocht. Niet onnodig. Dan iets wel een beetje onnodig, maar dat zijn deze craft sticks van die ijsstokjes. En daar wil ik iets leuks mee gaan doen met mijn vriend, als die daarvoor open staat. En dit is één van de dingen die we nodig hebben, alleen de rest heb ik nog niet gekocht. Dat komt ooit later wel even, maar die dus, daar heb ik een idee mee. Dan heb ik voor hier thuis en voor de opvang zo'n thee dingetje gekocht met forest fruit thee. Dat lust bijna iedereen wel. En ook één voor thuis dus. Dus thee. Nog meer thee. Lots of tea. Dan heb ik ook voor de opvang een leesboekje gekocht. Een voorleesboekje met dankbaar. En ja, wij zijn natuurlijk de opvang heel erg dankbaar. Dus vandaar dat wij dit boek hebben gekozen. Dankbaar. En ja, er staat ook op dat dit vooral je kinderen laat kennismaken met het idee van dankbaarheid. Dus dankbaar zijn. En je leert je kinderen om dankbaar te zijn voor alledaagse dingen, staat erop. Vonden we heel leuk. Dat was echt een idee van mijn moeder dat ik dacht van, yay, it's amazing, gaan we doen. Dan heb ik voor de opvang nog kikkers en muizen chocolaatjes. Want we gaan richting Sinterklaas en kerst en gewoon koud weer. Dus ook een beetje Sinterklaas er alvast in. Dan heb ik voor de kindjes daar nog een domino spelletje van Peppa Pig gehaald. Mijn moeder die zei, dit kan een kind heel snel leren. Dus waarom niet? Kunnen ze met wat minder mooi weer binnen spelletjes gaan doen met de wat oudere kindjes. Dan heb ik nog
hot chocolate zakjes gekocht. En ik wil daar een paar zakjes van in doen. Ik wil hier ook even één zakje voor mezelf uithalen. En de losse zakjes gaan we ook daarbij in doen. Dus ik ga nu alvast eentje eruit halen. En ik ga niet dit erin doen, want dan klopt het niet. Er zitten er maar 9 in, dus dat klopt niet. Ik ga gewoon zakjes er los bij doen. Dus dat heb ik eigenlijk gekocht daarbij. Dan, mijn zoontje heeft dit uitgekozen. Ik heb ook zo'n fidget toy. En hij vindt dat helemaal amazing om mee te spelen. Dus ik zei, jongen, neem maar één mee als je dat zo leuk vindt. Dus ja, een klein onnodig dingetje, maar hey, mag ik ook een keer. Ik vind dat gewoon heel belangrijk, dat ik mijn kind ook leuke dingen kan geven. Dan heb ik iets voor thuis gekocht, namelijk koffiesiroop. Mijn vriend en ik vinden het wel eens lekker om een koffiesiroopje in de koffie te doen. En dit zijn de smaken hazelnoot, vanille en amaretto. Die hebben ze dus ook bij de Action. Dus ik denk dat ik kan zeggen, ga ze halen, want het is echt heerlijk om een soort smaakje door je koffie te hebben. Dus die heb ik voor mijn vriend en voor mij gekocht. Ik weet niet waar ik dit kwijt moet. Dan, wat ik ook voor de opvang en voor thuis heb gekocht, zijn deze Golden Rolls Hazelnut Chocolate koekjes dingetjes met vulling erin. Amazing, deze hadden wij altijd op school in de klas. Echt heerlijk, dus waarom niet? Alles valt een beetje om. Dan heb ik voor mezelf, nou voor mezelf, ook ja niet alleen voor mezelf, maar ook voor mijn vriend, schoonmaakdoekjes gekocht. Want ik denk dat mijn vriend het ook wel fijn vindt als de kamer schoongemaakt wordt en we hebben schoonmaakdoekjes. Dus ik heb een paar nieuwe schoonmaakdoekjes erbij gehaald, want dat is echt wel nodig. Dan heb ik voor mijn zoontje een pietenmuts gekocht met een veer. Hij had hem op, hij vond het amazing. En ik dacht, neem maar mee. En als het als Sinterklaas is, kan hij deze lekker opzetten. En het is gewoon zo cute. Het staat hem zo cute. Dan hebben we voor de opvang nog een fotolijst. En hier moet dus nog even een foto in van Jason. Ik weet nog niet precies welke foto. En daar willen we dan een tekstje bij in doen. En dat soort dingetjes. Ik vind het misschien ook wel leuk dat dit gewoon zo blijft. En hier dan een fotootje en een tekstje. En wat andere dingetjes misschien nog. Dus die hoort er ook nog bij. En ik zeg je heel eerlijk, ik zal zo laten zien hoe dit eruit ziet. Het past er alleen niet meer bij in. Dus ik heb geen idee waar ik het moet laten. Het past er niet meer bij in. Maar goed. Ik leg dit heel even hier neer. Het is niet storend gelukkig. Dan heb ik nog een ding voor de opvang. Namelijk een planner. Ik dacht, dit is zo handig. Wat hun op tafel kunnen leggen. En bijvoorbeeld werkschema's, wie er die dag moet werken en zo kan schrijven. Ik heb heel erg weerspiegeling van buiten, sorry. Dus dit is alvast een planner voor volgend jaar. Ik dacht, daar hebben ze altijd wel wat aan. Dan heb ik voor de opvang nog kerststempeltjes. Ik zei al, Sinterklaas, kersttijd komt eraan. Dus kerststempeltjes voor de kids gekocht. Kunnen ze lekker gaan tekenen, kersttekenen, kleurplaatjes maken, stempeltjes zetten. Van alles. Dit blijft ook al niet in staan. En als laatste en het leukste heb ik voor de opvang leuke Sinterklaas stickers gekocht. Met Sinterklaas welkom en gewone Sinterklaas stickers die ze lekker op het raam kunnen plakken. Als het tegen die tijd loopt en die kindjes komen, dan kunnen ze lekker Sinterklaas kijken op het raam. Vond ik gewoon heel leuk en dat was ook wel een idee van mijn moeder. En ik zat ook wel te drinken van zal ik dat doen. Dan heb ik, even kijken hoor, de raamstickers waren 60 cent per stuk. Dus dat is helemaal niet duur. De hot chocolate zakjes waren 1,50. Het houten spelletje was €2,99 voor die domino voor de kinderen. Het kinderboekje was €1,99. De koffiesiroop was €1,99. De Golden Rolls was €1,95 per stuk. De Tea Time, met die bosvruchten en zo, waren 99 cent per stuk. De kikkers en muizen waren 95 cent per stuk. De Craft Sense ijslolly stokjes. Oh ja, die waren 49 cent per stuk. De fidget spelletje, dingetje van mijn zoontje, was 99 cent. De Clipper Tea Lemon and Truly was 1,99. Haribo Fun Mix was 2,59. Stempelsetje was 1,39. De handschoentjes 1,69.
De Family Week Planner was €2,99. Fotolijst €1,99. En de microvezeldoekjes waren 52 cent per stuk. De mand was €1,99. En de pietenmuts was 89 cent. Wat het in totaal gekost heeft, dat kennen jullie van mij. Gaan we niet noemen. Maar in elk geval wat. Dus dit is alles wat ik daarvoor heb gekocht. Ik zal jullie echt oprecht nog even laten zien. Kijk, kijk, kijk. Kijk hoeveel we hebben gekocht. Eigenlijk is het mandje net te klein. Of we hebben gewoon te veel gekocht. Eén van de twee dingetjes. Maar dit is gewoon amazing op de ramen. En eigenlijk is dit dus wat hier staat. Het enigste wat ik voor hier thuis heb gekocht. Voor mijn zoontje. En eigenlijk voor samen met mijn vriend en zo. Dus ja. Dat. Dus, ik hoop in ieder geval dat jullie deze shoplog een beetje leuk vonden. Doe een duimpje omhoog als je de shoplog een beetje leuk vond. En dan zie ik jullie hopelijk snel weer bij de volgende video. En ik hoop een keer een andere video dan de shoplog. Maar laat me weten of jullie shoplogs leuk vinden. En ik zie jullie de volgende keer. Doeg!